Kijk, want dit is wat het is, hè? Oh my god! Medewerker van de maand. Oh! Deze ga ik aan je geven. Dat is een mooie sjerp, die mag je zo quasi om je heen doen. We zijn in ieder geval heel blij met jou als medewerker. Ik krijg hele goede feedback over jou, wat je allemaal doet voor je patiënten. Dat je iedere patiënt gewoon bij naam weet en dat je gewoon echt voor ze zorgt in een heel moeilijk proces vaak. Waar mensen toch in heel veel onzekerheid zitten. En dat je ze gewoon echt begeleidt van hier naar de huisarts, naar de Stichting Bob en alle andere onderdelen. Je bent de enige mama verpleegkundige, dus er ligt een hele grote zware last op jouw schouder. En nou ja, volgens mij, dat laat je iets wel zien dat je dus gewoon echt heel erg trusted. Je bent er echt voor ze, mensen kunnen op je rekenen. Je bent loyaal naar je patiënt, je bent loyaal naar het ziekenhuis. En dat waardeer ik echt enorm. Hopi, nossa trabalho com outro, para o paciente na kutabing pa biopsia de luna, of sunang ko bambi sa porta pera na afspraak na porahaya no, sa tayo mami, of it a message me, no ting echt close contact com outro, tayo rin tabay extra mile para o paciente. Ja, we hebben dat hoop surprise, we não expecten, dus dat na evitar um meeting, atau mau bij een meeting. Ja, maar ik kom wakker me weer overwhelmed, me weer emotional, because me no expect pasar die empleado de luna. Me tem 21 anos no hospital trabajando, dus essa dochter echt een surprise para mim, because não estava com me verwacht esse e ja, maar me também sempre me trabalha com amor para minha paixão, sem meu coração. E sim para ganhar algo a cambio, dus essa é algo que essa parte de a minha mama Pauli. Hopi viaja ya mais pouco, nós temos bastante paciente com entre tairina com paciente também, se sabe tá mais tanto a mi tairina, dus e eu também hopi viaja. Donamos afspraak niet, meestal contact paciënten nou, dus het echt het tussen persoon para geven door de afspraak para doen een goede voorbereiding para de patiënten nou, dus het een beetje af. Nou. Oh,